Ik ben van het Autisme Campus en dat houdt in dat we op locatie hier bij Westerijn in Griep een campus maken voor bijen en jongvolwassenen en daar dat ze leren kennen, denken kennen en werken kennen. Nou, we beginnen het broeken voor de ontwikkeling van dit plan, zodat we ermee ondergaan kunnen. Nou, op dit moment hebben we nog geen middelen, we zijn nog op 0,0000, dus alles is welkom. Dus we zijn heel blij met deze prijs. Nou ja, het is al het lang jong dat we de prijs krijgen hè, en dat jou dan het Warm Griep plan van harte ondersteunt. En zoals de jury al zei, dit is iets voor de lange termijn, wat de leefbaarheid, sinds maar de dynamiek van griep bevorderen. Nou, dat het uw stoutste verwachtingen betreft en dat het griep de mond aan van lezen net houden kan. Nou, op dit moment ben ik al heel actief, vaak op Twitter en Facebook, dus dat zullen we zeker daarmee terug in. En voor de rest zullen we uw eigen netwerk nog omboren om zo vol mogelijk bekendheid hier rond te gaan. Nou ja, iedereen die komt is natuurlijk speciaal. Bijzonder is het doelgroep, de mensen met autisme. Maar als die nog een aanzonderlijk feest, dat weet ik niet. Maar als het heeft wordt een bekende Nederlander, dan denken wij aan Jaap van Zweden. Misschien worden we maar weer orkestleden een mini-concertje.